Die kruidt hier weer om. Ja, ik ben hier in de Visvliet. Nou heb ik een afspraak met TikTok Tammo, oftewel Johannes Peetsma. En die komt naar Friesland aan, voor meerdere optredens. Onder andere in Drachten en in Haas. Horace, boek een mondje. Ja, mooi. Jij wil met mij even wat bespreken, denk ik. Op de brug. Dag Johannes. Ja, mooi. Welkom jongen. Ja, welkom in het, dit noemen ze niemandsland. Het zit er gelukkig wel een beetje aan de Groningse kant, dat is mooi. Nou, ga zitten. Hoe is het? Ja, goud, met z'n. Ja, best jongen. Oh, mooi. Wist u nog de eerste aanleiding, dat is die in Buurs weer. Een Paris Hilton project. We moesten zoveel mogelijk media-aandacht krijgen. En je mag hem niet omkocht. Het was maar een Playboy jong toen. Die hebben we hier nu. En Die krijg ik nu terug. die kruidt hier weer om. Hoe probeer je me nu? En wat krijg je ervoor terug dan? Ja, een leuk interview. Oké, ja, een deal. Wat zijn verder de plannen? Nieuwe voorstelling maken in 2028 hoop ik. Dan moest ik volk nog een keer in het najaar. Volgend jaar ook wel wat leuke ideeën, maar we gaan gewoon lekker door zo. Nou, mooi! Slayer!